Het is juli, het is hartje zomer, geen grote releases, zou je misschien denken. Fout! Juli brengt onder andere de nieuwe 3D Donkey Kong game Donkey Kong Bonanza voor Nintendo Switch 2. Ook ervaren we het rustige leventje van een hobbit met Tales of the Shire, a Lord of the Rings game. En daarnaast hakken we er lustig op los in de nieuwe Souls-like Wuchang Fallen Feathers. Je kijkt naar Inside Monthly, het meest complete releaseoverzicht van de grootste games waarin je meer ontdekt dan het genre en de release datum. Maak je klaar voor verhalen over de ontwikkeling van de game, franchise-geschiedenis, gedonder bij de ontwikkelaar of publisher en meer. Donkey Kong Bonanza, Tales of the Shire en Wuchang Fallen Feathers en nog veel meer zie je allemaal in deze aflevering van Inside Monthly. Vergeet in de comments niet te laten weten welke titels jij speelt deze maand. The King of the Jungle is terug. Donkey Kong Bonanza is het eerste volledige 3D Donkey Kong avontuur in meer dan 20 jaar en verschijnt exclusief voor de Nintendo Switch 2. Maar het had wellicht minder lang kunnen duren voordat er een nieuwe Donkey Kong game verscheen. Want wat je misschien niet wist, is dat er een Donkey Kong game in ontwikkeling was bij Vicarious Visions. De Activision studio bekend van de vele Tony Hawk games, maar tevens ook nauw betrokken was bij de Skylanders franchise. En Donkey Kong maakte natuurlijk al een cameo in die franchise. Er verscheen zelfs een speciaal Skylanders figuur. Het project met de codenaam Freedom was een open-world 3D platform game die de nadruk legde op traversal met grinds op lianen als core mechanic. De pitch was in handen van de Bala-broers, maar is naar het schijnt nooit formeel gepitcht aan Nintendo. Helaas werd het in 2016 geannuleerd nadat Activision Blizzard, het moederbedrijf van Vicarious Visions, de focus van de ontwikkelaars verlegde naar hun belangrijkste franchise, Call of Duty. Hoeveel er van Freedom in Bonanza zit hangt af van welke bron je besluit te geloven. De website DK Fine zegt dat Freedom uiteindelijk Bonanza is geworden. Maar Liam Robertson, een bekende naam als het aankomt op onderzoek rondom de historie van games, gelooft iets anders. Ik heb beide bronnen in de omschrijving gezet, zodat je je eigen mening kunt vormen. In 2021 rapporteerde Nintendo Live dat Nintendo EPD bezig zou zijn met een nieuw deel in de Donkey Kong franchise. Tijdens een Donkey Kong Bonanza pers-event zou aan nota bene onze eigen Power Limited bekend zijn gemaakt dat het inderdaad Nintendo EPD is dat verantwoordelijk is voor Donkey Kong Bonanza. En dan specifiek Production Group 8, ook wel Nintendo EPD Tokyo genoemd, dat onder andere verantwoordelijk was voor Super Mario Odyssey. Bonanza werd voor het eerst onthuld tijdens de Nintendo Direct van april en trok meteen de aandacht. Niet alleen vanwege het nostalgische karakter, maar ook vanwege de technische ambities op het scherm. Volgens interne interviews wilde het team een game maken die volledig gebruik maakt van de kracht van de Nintendo Switch 2. En dat is gelukt met 1080p handheld resolutie en een soepele 60 frames per seconde, volledig vernietigbare omgevingen en HDR ondersteuning is Bonanza niet zomaar een terugkeer, het is een mogelijke system seller. Toch verliep de ontwikkeling niet zonder slag of stoot. Zo waren er naar verluidt discussies over het characterdesign in een vroege fase van de ontwikkeling. Nintendo Creative en bedenker van Donkey Kong Shigeru Miyamoto zou hebben gepleit voor een stijl die meer aansloot bij de expressieve look uit het Rare-tijdperk. En dat is uiteindelijk ook de richting geworden. De nieuwe Donkey Kong voelt levendig, reageert dynamisch en is verrassend spraakzaam. Mede dankzij de terugkeer van stemacteurs, iets wat we al jaren niet meer hebben gezien in de reeks. En dan de gameplay. Bonanza combineert open 3D sandbox levels met klassieke 2,5D platformsegmenten. Denk aan de kruising Donkey Kong 64 meets Super Mario Odyssey, maar dan met een moderne twist. Werkelijk alles in de wereld kan worden vernietigd. Van kliffen tot ruïnes baan jij je een weg door de omgevingen door onder meer te slaan, te graven en te rollen. Je kunt stukken van de omgeving van de grond of muren afscheuren en ze gooien om voorwerpen te ontdekken of vijanden te vernietigen. Ook kun je ze gebruiken als bijvoorbeeld een soort surfboard waarmee je jezelf over het water kunt verplaatsen. De bedoeling is om gouden bananen te verzamelen. Dit doe je door missies te voltooien, vijanden te verslaan en puzzels op te lossen. De gouden bananen werken op een vergelijkbare manier als de Power Moons van Super Mario Odyssey en worden verkregen door het verhaal te doorlopen of door levels grondig te verkennen. Het verhaal is net als in de meeste DK-games niet heel spannend. In dit geval begint het wanneer een mysterieuze organisatie genaamd Void Co, een bende schurkachtige apen, gouden bananen begint te stelen. Het is aan jou als Donkey Kong om de bananen terug te vinden. Tijdens
Tijdens dit avontuur word je vergezeld door Oddrock, een paarse steen die je helpt naar je doelen te navigeren. Of nee ja, dat dachten we in ieder geval tot aan de Donkey Kong Bonanza Direct presentatie van 17 juni. Want in de steen bleek niemand minder dan het zingende personage Pauline te zitten. Pauline dook al eerder op in Super Mario Odyssey, maar dat zij hier opduikt als companion character is best vreemd. In de allereerste Donkey Kong game, waar Mario nog Jumpman heette, was het Donkey Kong die Pauline had ontvoerd. In Bonanza is er in ieder geval sprake van een vriendschap tussen beide personages. Pauline is bovendien nog erg jong, 13 jaar als we de Japanse website moeten geloven. En omdat canon en timelines nou eenmaal belangrijk zijn, vraagt iedereen zich dan ook meteen af of Bonanza zich afspeelt voor Super Mario Odyssey, waar Pauline zichtbaar ouder is. Pauline gebruikt haar zangstem om transformaties van Donkey Kong te activeren en hiermee ook ziels te verwijderen. Tijdens de Nintendo Direct werd ook duidelijk dat Pauline onderdeel uitmaakt van de co-op modus. Een tweede speler neemt dan de controle over Pauline en helpt Donkey Kong door de levels te navigeren. Bonanza belooft veel meer te zijn dan een simpele nostalgietrip. Esthetisch ziet de game er prachtig uit en qua design komt het op mij over als een game met de charme van 3D-platformers zoals Rare deze in het verleden maakte. Voor mij enkel positief. Het voelt vertrouwd, maar is in alle opzichten vernieuwend. Het gaat hier echt om een technische showcase, één die creatieve risico's neemt en misschien wel de meest ambitieuze Donkey Kong game ooit gemaakt. Naast 3D-platformactie kent de game nog verschillende transformaties voor Donkey Kong, zit de game vol vele extra's, waaronder verschillende outfits voor de duo, de mogelijkheid om zelfs de vacht van DK aan te passen, een heuse fotomode, DK Artist, een soort beeldhouw minigame, amiibo support en nog veel meer. Of Donkey Kong Bonanza alle beloftes waarmaakt, ontdekken we op 17 juli. Ben jij klaar om full ape te gaan met Donkey Kong Bonanza? Tales of the Shire, a Lord of the Rings game, is een game met een rocky road als het om de development gaat. Vorig jaar mei werd aangekondigd dat Take-Two Interactive van publishing label Private Division af wilde. Hierdoor leek het alsof het label het niet zou redden tot aan de release van deze game. Begin november 2024 werd gemeld dat Private Division door Take-Two Interactive was verkocht aan een onbekende koper. Begin 2025 werd bekendgemaakt dat de koper Haveli Investments was en dat Tales of the Shire zou worden gedistribueerd door een nog te noemen label. Maar inmiddels zijn we dicht bij de release en is Private Division vooralsnog de publisher. Mede dankzij de verkoop van de publisher en een mogelijk misgelopen Netflix-deal werd de game meermaals uitgesteld. Als je ooit de boeken van Tolkien hebt gelezen of de Lord of the Rings films hebt gezien, dan weet je waarschijnlijk wel dat het leven van een hobbit een heel simpel, zorgeloos en fijn leven lijkt te zijn. Het is daarom misschien helemaal niet zo gek dat Weta Workshop dacht dat dit zorgeloze leventje een mooie basis zou kunnen vormen voor een cozy life sim die zich afspeelt in de Shire. En dat is dus precies wat Tales of the Shire, a Lord of the Rings game, biedt. Creëer je eigen hobbit en waag je aan activiteiten als het bewerken van het land als boer, het verzamelen van bessen, vissen, tuinieren, koken en meer. Zoals het hoort heb je ook je eigen hobbithol, jouw huis. Deze kun je volledig naar eigen smaak inrichten met diverse meubels en woonaccessoires. Daarnaast kan het ook worden gebruikt om gewassen en bloemen op te slaan en etentjes te organiseren met andere hobbits. Dankzij een dynamisch weer- en seizoenssysteem kunnen dagelijkse routines hierdoor worden beïnvloed. Het is echt een beetje Story of Seasons, maar dan in de wereld van Tolkien. Het is echter ook weer niet volledig te vergelijken, want het romancen van characters is niet iets wat je kunt doen in Tales. Dit vond de ontwikkelaar namelijk niet bij de toon van de game passen. In plaats daarvan wilde zij zich richten op de vriendelijke kameraadschap waar hobbits onbekend staan. Help jouw hobbit community samen te brengen om het kleine plaatsje Bywater om te toveren tot een heus dorp. Sluit je aan bij de hobbits en ontdek ook andere bekende gezichten in Tales of the Shire, a Lord of the Rings game. Goed nieuws voor de verzamelaars onder ons. De game komt namelijk uit als een fysieke release. Deze bevat uiteraard de game, een speciale coversleeve, een kaart van Bywater en een code voor de officiële soundtrack. Die ga ik als Lord of the Rings fan natuurlijk meteen in huis halen. Ga je fysiek, dan moet je wel iets langer wachten nog. Die editie verschijnt namelijk op 8 augustus. Neem jij deze zomer je intrek in de Shire? Je zou toch maar opvolging moeten gaan geven op de remaster Tony Hawk's Pro Skater 1+2 uit 2020. Geen gemakkelijke taak. En als je nu denkt, opvolging? Dit is toch gewoon weer een remaster? Ja, dat klopt. Maar waar 1 en 2 werden gedaan door Vicarious Visions, ligt de verantwoordelijkheid voor Tony Hawk's Pro Skater 3+4 bij het team van Iron Galaxy. Tony Hawk's Pro Skater 1+2 werd universeel met veel lof ontvangen. Tough shoes to fill dus. Ook deel 3+4 draait natuurlijk weer om vette tricks maken op een skateboard.
Het doel van de meeste spelmodi is om een hoge score te behalen of bepaalde objecten te verzamelen. Daarnaast zijn er binnen levels bepaalde doelstellingen te behalen om nieuwe delen van een level of soms zelfs hele nieuwe levels vrij te spelen en zo verder te komen in de game. Punten scoor je door middel van tricks. Denk aan aerials, flips, grinds, lips, manuals, ollies en meer. De puntenwaarde van een trick is gebaseerd op hoe lang je deze hebt uitgevoerd. Het aantal gedraaide graden, het aantal tricks dat achter elkaar is uitgevoerd, het uitvoeren van tricks op specifieke punten op de map en het aantal keren dat de tricks zijn gebruikt. Bij de Tony Hawk Games is het echt de sport om ervoor te zorgen dat je een zo lang mogelijke combo maakt. Succesvolle tricks tellen mee voor je special meter, die zodra deze vol is het mogelijk maakt om nog meer speciale tricks uit te voeren die veel meer punten waard zijn dan de normale tricks. De game behoudt de core mechanics van de originele titels, inclusief trick-based skateboard gameplay, challenges en leveldoelstellingen. Er was voorafgaand aan de release wel wat ophef over deze game. Zoals eerder vermeld is de ontwikkelaar anders, maar ook is de career mode, een zeer geliefde modus in het origineel, op zijn kop gezet. In de originele release van Tony Hawk's Pro Skater 4 was dit een modus zonder tijdslimiet. In deze remaster is dit veranderd en is het nu de bedoeling om in een run van 2 minuten zoveel mogelijk challenges te voltooien. Hiermee is deze nu meer in lijn met de eerste 3 games in de reeks. Er is niet meteen een man overboord, want er is gelukkig een mogelijkheid om de in-game timer te verlengen tot maximaal 1 uur. De demo, die beschikbaar is op alle platformen, is zeer goed ontvangen, dus dat belooft wat. Ook handig om te spelen als je misschien nog niet helemaal overtuigd bent overigens. Ga jij kijken of jij je oude tricks nog hebt onthouden in Tony Hawk's Pro Skater 3+4? Afgelopen mei vierden we de 45ste verjaardag van een gaming-icoon, Pac-Man. Je zou inmiddels misschien denken, wat kunnen ze nog doen met deze franchise? Nou, Shadow Labyrinth geeft antwoord op die vraag. Want wat dacht jij van een dark spin op de Pac-Man formule? Shadow Labyrinth werd voor het eerst gepromoot aan de hand van een aflevering van Secret Levels, de Anthology Gaming Series van Amazon. De aflevering genaamd Circle dient als een officiële prequel op Shadow Labyrinth. Dus ga die eerst kijken voordat je de game opstart. Deze game maakt deel uit van de viering van het 45-jarig jubileum van de originele Pac-Man game. De producent van de game, Seigo Aizawa, merkte op dat het thema van de viering van het 45-jarig jubileum impact maken was. En verklaarde dat het uitbrengen van een game als Shadow Labyrinth het omgekeerde was van eerdere games in de serie en dit was op hun manier dat thema volgen. Bandai Namco begon in 2020 met de ontwikkeling van Shadow Labyrinth. Tijdens de conceptfase van de game maakten ze het uitbreiden van het publiek van de Pac-Man franchise tot hun primaire doel. Ze besloten dit te doen door een meer duister deel van de serie te creëren. Ze gingen terug naar de oorspronkelijke concepten voor de eerste Pac-Man game en brachten het terug tot het doolhoofdconcept, het eetconcept en hoe de situatie ineens verandert op het moment dat je als Pac-Man de spookjes kunt opeten. Op basis hiervan begon het team met de ontwikkeling van Shadow Labyrinth. Het ontwikkelteam van de game wordt verder versterkt door Katsuhiro Harada, de producer van de Tekken-serie. Gezien de visie van het ontwikkelteam om de appeal van Pac-Man uit te breiden naar diegenen die nog nooit een game uit de serie hadden gespeeld, kozen ze ervoor om alle verwijzingen naar de titel eruit te laten. In een interview met Rolling Stone zei de marketingmanager dat dit concept verwees naar het idee dat de vijanden en bosses van de game monsters zouden zijn die afkomstig waren van de planeet waarop het zich afspeelt, in plaats van de standaard vijandelijke ontwerpen waar de serie onbekend stond, zoals de spookjes. Bovendien zei hij dat naast de vijanden die afkomstig waren van de planeet, sommige ook gefuseerd zullen zijn met wezens van andere werelden, waardoor de vijanden van de game zich konden ontwikkelen tot iets groters en engers. Shadow Labyrinth is een 2D action-adventure game dat zich het best laat omschrijven als een Metroidvania. Als speler neem je de controle over het karakter genaamd Swordsman Number 8, terwijl hij door een gele bol genaamd Puck door een gigantisch doolhof wordt geleid. De game speelt als een typische Metroidvania waarbij gevechten worden afgewisseld met het vergaren van nieuwe skills en items. Soms kom je ook gebieden tegen waar je nog even niet heen kan. Je moet dan eerst een bepaalde skill zien te masteren en dan terugkeren naar die plek. Backtracking is een typisch element van dit genre en het is voor mij ook een persoonlijke reden dat ik Metroidvania games niks vind. Je kunt je ook een soort van fuseren met Puck en je dan verplaatsen door de wereld op een manier die doet denken aan de originele Pac-Man games. Verder kan er zelfs worden gefuseerd tot de Gaia-vorm. Dit is een grotere mech die kan worden ingezet om nog grotere vijanden te bestrijden. Ook moet je spookjes opeten op een vergelijkbare manier als in Pac-Man Championship Edition 2. Previews van de game zijn super positief, waarbij men vooral oproept om een open mind te houden. Shadow Labyrinth gooit de Pac-Man formule aan de ene kant volledig op zijn kop, maar wel op zo'n manier dat deze toch nog vertrouwd weet aan te voelen. Geef jij de game een kans?
Wuchang Fallen Feathers is een duistere, sfeervolle action-RPG ontwikkeld door Lindsay, een indie-studio uit Chengdu, China. De eerste aankondiging van Wuchang was alweer in september 2021 tijdens het Chinese Bilibili High Energy Game Fest. Bilibili is het YouTube-equivalent van Azië. En wat begon als een bescheiden demo in Unreal Engine 4 groeide al snel tot iets veel ambitieuzers. Op een gegeven moment nam Lindsay het gedurfde besluit om over te stappen naar Unreal Engine 5. Hierdoor konden ze hun visuele ambities en worlddesign aanzienlijk opschalen. En kort hierop besloot 505 Games zich aan te sluiten bij het project als wereldwijde publisher. De game speelt zich af in de laatste dagen van de Ming Dynasty, diep in de door oorlog verscheurde Shu-regio. Je speelt als Bai Wuchang, een gevreesde vrouwelijke piraat die ontwaakt zonder herinneringen en met een dodelijke vloek, de Feathering Disease. Deze bovennatuurlijke ziekte verspreidt zich als een plaag en verandert mensen in monsters, maar geeft Wuchang ook mysterieuze krachten, met een prijs die misschien wel te hoog is. Het verhaal kent meerdere eindes en wordt beïnvloed door het aangaan van sidequests. Wuchang is een Souls-like. Alles draait om timing, beweging en precisie. Wuchang pakt het alleen net even anders aan. In plaats van te focussen op blocks of parries draait alles om de perfecte dodge, waardoor je jouw Skyborn Might Meter vult en krachtige aanvallen vrijspeelt. Met meer dan 25 unieke wapens en 40 mystieke vaardigheden combineer je zwaardgevechten met eeuwenoude magie. Je wisselt dynamisch tussen wapens en krachten tijdens gevechten. Maar wees voorzichtig, want madness ligt op de loer. Hoewel dit je zeker kan helpen omdat je er bepaalde moves en abilities van krijgt, wil je absoluut niet sterven met een gloeiend rood teken in je nek. Want als dit gebeurt en het teken actief is, materialiseert haar innerlijke demon zich als een vijandige verschijning. Deze hanteert dezelfde wapens en spreuken als jij en het mondt feitelijk uit in een meedogenloos eindbaasgevecht tegen jezelf. Elke confrontatie in Wuchang voelt als een dodelijke dans en net als met dansen en Souls-likes draait alles om timing en ritme. Kortom, iets dat je kunt en zeker ook zal moeten leren. Vijanden en eindbazen zijn geïnspireerd op Chinese mythologie en folklore, zoals bijvoorbeeld Fang Ling, de spookachtige Perfect Bride. De game is niet lineair en speelt zich af in een wereld met onderling verbonden gebieden. Het doorkruisen van deze gebieden is naadloos, maar sommige paden kunnen in de eerste instantie nog afgesloten zijn. Shrines zijn in Wuchang je de facto graces of bonfires. Het levelen is gekoppeld aan een skill tree systeem in plaats van aan directe stats. Je gebruikt je resources bij de shrine om punten in de skill tree te unlocken. Deze kunnen je statistieken verbeteren, nieuwe moves vrijspelen en items zoals wapens en flasks upgraden. Specifieke verbeteringen voor betere stats zijn ook te vinden door onder andere armor te gebruiken. Wuchang lijkt alle ingrediënten te bevatten voor niet alleen een interessante, maar ook een originele Souls-like ervaring. Wat zeg je ervan? Ben je ook zo geprikkeld door deze Souls-like met Chinese invloeden? Ik heb mij kritisch uitgelaten over de launch en launch window line-up voor de Nintendo Switch 2. Te weinig nieuwe Nintendo-titels was de korte conclusie voor mij om de Switch 2 niet op launch te halen. Super Mario Party Jamboree plus Jamboree TV, deze zogenaamde Switch 2 Edition, is een goed voorbeeld wat betreft deze line-up. Want het enige nieuwe aan deze release is het Jamboree TV gedeelte. Uiteraard bevat deze editie van de game alle bestaande minigames, maar er worden ook maar liefst 20 nieuwe minigames toegevoegd die gebruik maken van de muisbesturing van de Joy-Con 2, de HD2 Rumble, de camera en de ingebouwde microfoon van de Switch 2. Camera Play plaatst de gezichten van jou en je vrienden midden in de actie tijdens minigames en bij het bekijken van het spelbord. Daarnaast kun je tijdens bepaalde minigames met je hele lichaam in de game verschijnen, waardoor je met volledige lichaamsbeweging kunt spelen. Centraal staat Jamboree TV en plaatst jou en je matties in een soort gameshow, iets wat extra hilarisch kan worden met de toevoeging van die eerder genoemde camera-functionaliteit. Het is zeker geen nieuwe Mario Party, maar het lijkt erop dat je toch voldoende lol kunt hebben met Super Mario Party Jamboree plus Jamboree TV. Een belangrijk detail, als je al in het bezit bent van Super Mario Party Jamboree, dan kun je deze upgrade ook loskopen. Deze kost je dan €20 in plaats van €80. Verzamel jij je vrienden voor de nieuwe minigames in Super Mario Party Jamboree? Patapon en Loco Roco waren zonder twijfel een van de meest creatieve nieuwe IP's die destijds verschenen voor de PSP, ofwel PlayStation Portable, PlayStation's eerste handheld. En waar Loco Roco al in 2017 een remaster voor de PS4 kreeg, was het voor Patapon altijd maar wachten. Maar nu is daar Patapon 1 plus 2 Replay. Replay bundelt het eerste en het tweede deel in de vorm van een remaster, waarmee deze klassiekers eindelijk losbreken uit de platform-exclusiviteitsgevangenis, want eindelijk komen
komen deze ritmische titels ook naar andere platformen. Voor de PS5 zou je deze misschien wel verwachten, maar ook Switch en PC krijgen deze release. Patapon is een action-adventure game waarin je het ritme van 4 mystieke trommels gebruikt om schattige en mysterieuze wezens genaamd Patapon te besturen. Elke Patapon is anders en heeft unieke eigenschappen en classes. Zoals de Hatapon, die in het midden van het squadron staat, met zijn vlag zwaait en zijn bondgenoten aanvoert. De Tatapon, die anderen beschermt met zijn grote schild. En de Yumipon, die aanvalt door pijlen af te schieten. De rol van elke Patapon tijdens een gevecht varieert per klasse. Het is de bedoeling een uniek en veelzijdig leger te creëren om de verschillende uitdagingen die je te wachten staan aan te gaan. De game bevat 400 wapens en uitrustingen om je Patapon mee te versterken en te upgraden. Maar wat biedt deze Replay Remaster? Uiteraard is er sprake van quality of life. Natuurlijk zijn de graphics aangepakt, maar er is meer. Zo is de moeilijkheidsgraad van beide games aan te passen, is er de mogelijkheid om drumcommando's op elk moment te verbergen of weer te geven en zijn er aanpassingen aan de timing mogelijk gemaakt. Het is voor mij echt jaren geleden dat ik deze titel speelde, maar voor mijn volgende vakantie zet ik Patapon 1+2 Replay zeker op mijn Nintendo Switch. Zo blijft het toch trouw aan de portable roots van het origineel. Ga jij Patapon voor het eerst spelen of kende jij de franchise nog uit de PSP-tijd? Laat het mij zeker weten in de comments. Juli is een rustig maandje voor mij. De enige titel die mijn interesse wekt is Wuchang Fallen Feathers. Een game waarvan ik zeker niet uitsluit dat ik die nog wel eens zal proberen. Ik hoef ook even niks te kopen, want ik heb nog zoveel liggen. Met de release van Elden Ring Night Rain vorige maand ben ik ook weer in het originele Elden Ring gedoken en heb ik alweer meerdere frustrerende pogingen tegen Millennia erop zitten. En jij? Welke games haal jij deze maand in huis of wat speel jij deze maand? Laat het weten in de comments of op X met de hashtag InsideMonthly. Volgende maand ben ik er uiteraard weer met een nieuwe aflevering van Inside Monthly. Dan besteden we onder andere uitgebreid aandacht aan Mafia The Old Country, Metal Gear Solid Delta Snake Eater, Lost Soul Aside en nog veel meer. Hopelijk zie ik je dan weer. Tot die tijd verwijs ik je naar mijn andere content en vergeet ook niet even te abonneren. Ik zeg veel gameplezier deze maand. Laat met de duimpjes en de comments weten wat je van deze video vond. En ben je op zoek naar dagelijks nieuws over film, televisie en natuurlijk games? Check dan ook zeker de website van de Nerd Shepherd. Link in de omschrijving. Tot volgende maand.